Geachte aanwezigen, mag ik even jullie aandacht? Hartelijk welkom op deze receptie en in het bijzonder natuurlijk Gerda en haar man Sjaak. Gerda, 25 jaar Tupperware-demonstratrice. Gefeliciteerd! Ik zie dat de zaal aardig vol begint te worden, dus kunnen we beginnen met het officiële gedeelte van deze avond. Als eerste wil ik het woord geven aan de heer Ferdinand Koelekast, die als afvaardiging van het Tupperware-concern Midden-Limburg de eerste spreker van deze avond zal zijn. De heer Ferdinand Koelekast. Geachte aanwezigen, afgevaardigden van het gemeentebestuur, familie Ummetum, maar natuurlijk in het bijzonder een applaus voor Gerda Ummetum. Sinds 1980 is Gerda Ummetum werkzaam als demonstratrice van onze Tupperware producten, die zich vooral kenmerken door een werkelijk schitterende prijs-kwaliteitsverhouding. Ja, maar dat even terzijde. Mede door haar geweldige inzet en enorme hoeveelheid parate vakkennis is zij geworden wat zij nu is. Een geweldige vakvrouw van een nog geweldigere firma, de firma Tupperware. Die zich vooral kenmerkt aan marktleider is in de ruimtespaarders, de vershouders en de stapelsystemen. Ja, maar dat even terzijde. Al 25 jaar is Gerda de specialist op het gebied van de magnetronschaaltjes. En wat zeggen wij dan, dames? Voorzien van? Ja, maar dat even terzijde. Ook kan Gerda uren praten over bijvoorbeeld de snijplankjes uit de Java-serie. En bij aankomst van 2 snijplankjes deze week het messenblok gratis. Ja, maar dat even terzijde. Wij komen uiteraard om Gerda te feliciteren. Want dames, zij introduceerde bij onze fantastische firma Tupperware de termen, dames... Bakkemat, snijgelat, staalplezier. Ja, en met name de term bakgemot komt voort uit een geweldig product uit de bekerserie. En mocht u interesse hebben in dit geweldige product, schrijf uw naam, telefoonnummer op een briefje, geeft dit nog na de receptie af aan onze lieftallige Gerda. Zal zij morgen vroeg nog een afspraak maken voor een Tupperware party. Ja, maar dat even terzijde. Sorry Gerda meid, ik laat me even gaan. Gerda, 1999, weet je het nog? Toen organiseerde de firma Tupperware een prijsvraag. En jij gaf toen de naam aan een werkelijk fantastisch product, een toppertje, de drinkbeker voor de kids, met afbeelding van Winnie de Pooh. Ja, en jij gaf hem toen de naam, dames... De IJzerboom! Ja, Gerda, hoe kom je erop? Ja, Gerda. Mede dankzij jou. En natuurlijk ook dankzij de 832.000 andere demonstratrices is onze firma geworden wat zij nu is. Een firma van naam, een wereldconcern. Gerda, jij krijgt vandaag persoonlijk van mij, Ferdinand Koelekast, uitgereikt het eerste exemplaar uit onze spiksplinternieuwe Oceano-lijn. Ja, dames, tromgeroffel. Het zeepakje! Op naar de volgende 25 jaar in de tandenborstel houden. De heer Ferdinand Koelekast, hartelijk dank voor uw toespraak. Dan wil ik nu overgaan in het blad en uw aandacht vragen voor de zate harmonie. Waar Gerda en Sjaak lid van zijn, geef ze een warm applaus.
de Tehelkapel. Als voorzitter van deze Schoonzaterdag de Tehelkapel, is het voor mij een grote eer die vanavond in het zonnetje te doen zitten staan. Te zitten. Daarom hebben we weer gedacht van dit vandaag een serenade te brengen. Want 24 jaar Tupperware, dat is niks. Dat is niet niks. We hebben goed gaan bijeengebracht. We hebben allemaal 4 euro in een rood gedaan. Wat meer kosten we niet erin doen, want dan moest ik de contributie gaan verwerken. Moesten we dan eigenlijk een cadeautje betalen. Daarom Gerda, we hebben erg goed ketchup gekocht. Bieden al die. Hoog ze weten. Ik zou zeggen, Willem en Jean, hoor het denken. Opstellen, serenade. Het is goed geweest, zullen we maar zeggen. Namens Gerda bedank ik u voor die schoonklok. En wie ik dat zo aan Gerda zijn gezicht kan aflezen, zal die klok in Huizen Ummetum een prachtig plaats krijgen. De Helkapel bedankt. Dan wil ik nu even het particuliere de gelegenheid geven om Gerda de felicitaties over te brengen. Ga de gang. Zoals gezien hebben wij een afvaardiging van de motorclub. Ook de Peertsclub is vertegenwoordigd vanavond, want nu ook Peertsmen hebben get met Tupperware. Zal zich het zoervlees wel goed in bewaren. Mevrouw van Heer is vertegenwoordigd vanavond. En nog een reden van het Helkapel geven hoe ik Gerda de felicitaties over. Dan kunnen we nu weer verder gaan. En kondig ik de dames van de Tupperware aan. Ik heb me laten vertellen dat dat collega-demonstratrices zijn. En op mijn briefje staat dat ze zich de Tupperware-wiever noemen. Geef ze een applaus, de Tupperware-wiever. Het is niet zomaar een plastic bakje met een dekseltje in een grote kleur.
kunstjes, de grote stengels, keuring of verschiet. We zijn verkoeld en we alle mogelijkheden, en die continenten van ons is. Als dat zonder plastic en meisje, in een tekstelje, in een kwantiduur. De belangen van het symbool van de tekst, zet de ideeën toe door de huur. En alles in inkomst, straks zoals supervision leert. En die hoogste in de marketing, waar ze super commerciaal. Hoeveel kan daar niet gebeuren? Wil die luxe repeert al die weg. In een appelsmachine of drummenstand, ik kom van goed maar een bergenstem. Zo'n plastic de meisje, in een tekstelje, in een kwantiduur. Het bevangen van het symbool wordt van de tekst, zet de ideeën toe door de huur. De look en alles in info, straks zoals supervision leert. En die goed gaat in de marketing, waar ze super commerciaal, super commerciaal, super commerciaal, super commerciaal. Zomaar een plastic de bakje, in een tekstelje, in een kwantiduur. Het belangen van het symbool wordt van de tekst, zet de ideeën toe door de huur. De look en alles in info, straks zoals supervision leert. En die goed gaat in de marketing, waar ze super commerciaal, super commerciaal, super commerciaal, super commerciaal. Ze super functioneel, ze super commercieel, ze super functioneel. Dames, geweldig. Wie geen danst en zingt, het is van dezelfde topkwaliteit als wie ook een putjes, plekjes en dekseltjes ziet. Ik spreek de waardering, namens Gerda de waardering uit die ze heeft voor dit fantastische optreden. Tupperware liever, bedankt. Dan wil ik nu onze jubilaris het woord geven en zo ik die heer naar voren willen hebben bij onze sprekersstoel. Gerda en Metuin! Allereerst natuurlijk meneer Manschein, die het feest voor me georganiseerd heeft. Ik vond het eigenlijk hartstikke leuk. En meneer... Sorry dat ik even onderbreek, maar ik ben op zoek naar zaal Apollo en ja, daar ga ik her met die... Ja, kom maar met, ik wies te weg. Ik pak die klok, maar dat is een klein probleem.
beetje, ja. Ah. Oh, mijn idee is trouwens onleuker. Goedenavond. Goedenavond. Ik meende dat ik al eerder een hier in ons bedrijf kost, maar u ben ik nog nooit tegengekomen. Nee. Zit je van een uitzendbureau of zo? Nou, ik kom van de Randstad, hè. Zij door tegen mij gezegd dat hier vandaag zo een expeditie zijn bij de zaal Apollo en iets van een tentoonstelling en zo. En dan ben ik hier. Van een expeditie, mensen, dat je hier zit. Nou kijk, het is zo, ze verwachten hier vanavond duizenden lui uit de omtrek. Zo. Ja. Dat is niet En misselijk. waarom? Ja. Hier is een tentoonstelling. Zo. Ja. Kijk, en mij hebben ze gevraagd voor de taxatie vanavond, want we hebben ook een taxatie straks hier. En ik had gedacht dat Geer hier de rondleiding zou doen voor de tentoonstelling die georganiseerd is door de culturele kring Echt. Ook wel de kunstexpositie genoemd. Oh. Ja, want zo noemen ze dat in Oostringen. Ja. Je begrijpt dat dan? Nee, dat is heel duidelijk. Dat is heel duidelijk. Nou, dat is fijn. Ja. En Geer, Ja. oh, wie heet Geer eigenlijk? Oh. Ik ben meneer Kruller. Oh, dan ben ik Muller. Goed. Ja. En verder. U hebt nog het uit te leggen. Ja, nou kijk, het is zo. Ik wil eigenlijk eerst eens even aan u vragen. Ja. Heb je verstand van kunst? Heb je ervaring met kunst? Want dat is vanavond echt wel belangrijk, hè? Oh. Ja. Eigenlijk heb ik niet zoveel met kunst. Het enige wat ik met kunst heb, dat is mijn gebed. Maar daar blijft het dan ook een beetje bij. Maar ja, bij Randstad toen zachten ze tegen mij dat deze baan ontzettend goed zou aansluiten bij mijn werkervaring en bij mijn opleiding. Voilà. Oh, dat is heel gunstig. Maar dan kunt je me toch op zich minstens gaan over vertellen over uw ervaring met kunst. En uw geboorte. Nou, ja, loeser, ik zit ongeveer al een jaar of 20 in de kunststof werken en zo. Maar ja, op een gegeven moment is dat bedrijf op een fles gegaan en stond die jongen op de straat. Oh, dat is jammer. Ja. En toen? Ja, en toen ben ik dus hier terechtgekomen, zochten ze bij Randstad. Jonkers, we hebben een hele leuke baan voor dich. En zodoende. Ja. Nou, dat is heel fijn. Maar dan heb je me altijd eigenlijk niet goed duidelijk kunnen maken wat je dan hebt met echte kunst. Want Nee, wat maar we hier hebben is dus echte kunst. Hè? Ja, maar bij Randstad zagen ze van Jonke. Ja. Schilderijen, dat is kunst. Ja. Ja? En zo'n schilderie, dat wordt meestal op stof geschilderd. Ja, dat is wel. En zo'n lies wat eromheen zit, dat is gezien, kunststof, gezien. Maar wat zag u net? Best ik dadelijk weg? Ja, ik ga dus dadelijk hier neer naar de taxatie. En ik had gedacht, dat stoe hier dadelijk, want dadelijk komen hier een aantal mensen die dus toch even rondgeleid willen worden. Ja. En een beetje uitleg kunnen krijgen bij alle schilderijen waar het allemaal voorstelt. Dat is duidelijk. En van wem dat het allemaal is, snap ze? Ja. Ja. Dus, Ja. weet ze, want ja,
miljard of meer, geen ervaring met kunst, wat moet ik dan? Weet je wat van doen? Doe heb ze op zich minst pen en papier biedig. Uiteraard. Goed, prima. Pannetje. En nu nog een stukje papier. Geen papier. Nee. Ook geen papieren zakdoekje of zo in dit land. Nee, helaas. Ja, Maar, weet je wat, Ja. ik schrijf het gewoon op een handje. Dat is geen probleem. Ja, Huh? dat is goed, oké, goed. Dan weet je wat we doen, dan lopen we langs de schilderijen en langs de andere kunstobjecten. Uiteraard. En dan vertel ik in het kort wat u straks tegen die Lumos vertelt. Ja. Is dat goed? Ja, dat is Prima, goed. Nou, dan gaan Hoe we wil je hier, beginnen? hier, die meneer Picasso. Ja. En dit zijn schilderijen van Picasso, wie er nog jong wordt. Oh, Picasso, Wie uit zijn blauwe periode, zal ik maar zeggen. jong, blauwe periode. Blauwe periode. Dat heb ik. Nou, daarna is er zich gewoon bezighouden met het figuurlijk weergeven Figuurlijk, ja. Weer. van het expressionisme van de jongvrouw en zijn plaats in de gemeenschap. Ja, dat zal ik u nog even Jong vrouw en gemeenschap. Dat heb ik. Goed. Dat heb ze. Dat heb ik. Dat heb ik dan. Nou, dan laten we even verder gaan, want dan zie je hier schilderijen van de Vlaamse wereldberoemde kunstschilder Adrianus de Reus. Vlaamse Kunstschilder de Reus. Dat heb ik. Prima. Nou, de mens die wordt wereldberoemd om zijn pasteltintje en zijn stillevens. Oh, stillevens, ja. Stillevens, Ja, dat heb ik. ja. En hij is ook bekend om zijn ronde en ovale vormen. Ronde vormen. Dat heb ik. Goed. En die zie je meestal terugkomen in zijn schilderijen. Middels een appel, Appel, een kees. kees. Ja, dat heb ze. Dat heb ik. Goed. Nou, dat hoor ik dan. Nou, dan. Wat kunt ze dan nog bijschrijven? Want Ja, niet meer veel, hè. Nee, dat zie je. Niet meer veel. Dat zie je. Maar goed, we zijn gelukkig al een beetje op het einde aangekomen. We hebben dus nu nog gelukkig maar 2 sculpturen. Wie? Sculpturen. Ja, schrijf dat op, sculpturen. Ja, dat heb ik. Van de nu nog vrij onbekende Welke is dat? wij. Ja, Die- dat is 1 Ja? en dat is nummer 2. Oké. Goed. Maar die zijn dus nog van de vrij onbekende kunstenaar Jacobus Soldaat. Onbekend. Soldaat. En het eerste, dat stelt voor, we lopen even her, dan kent u zich er ook een beetje een beeld van vormen. Hè? Ja. Ja. Het eerste stelt voor de Homo sapiens. Oh, is dat met 2 O's? Hoe duidt die vrouw met? Duidt die de was met homo? En dat schrijft ze ook met 1 O, dus met 1 O is genoeg. 1 O. Homo sapiens. Ja. In zijn gevecht tegen de United States. Oh, dat kort ik af. USA. Goed. Dat is goed. Dat heb ik. Ja. Oh, ik zie nog een hoop lu staan, dan lopen we nog snel hier even naar dit sculptuur. Ja. En ik hoop dat ze nog een beetje plaats hebben. Ja. Want dit is echt een moeilijke, dus schrijf dat heel goed op. Ja. Dit is... Ja, heb ze dat? Dit is... Dit is, ja. Ja. Het culturele leven van de bladluis. Het culturele leven van de Van bladluis in de bronstijd. in de bronstijd. In relatie tot het gat in de ozonlaag. Wat voor gaat? Ik zal het nog even kort herhalen. In relatie tot het gat in de ozonlaag. Gatpunt. Nou, Nou, ik denk dat ik het heb, hè? Ja, ik denk het ook. Ik Tenminste, denk- ik hoop het. Ja, nou, Want dat, die lui die loser. verwacht een goede rondleiding. En die, met die kunstervaring moet dat kennen of niet? Oeh, dat dacht ik. Dat Dat denk dacht ik. ik. Dat mag Ja, geen probleem zijn. Nee, dat denk ik ook. Dat dacht ik. Dus ik Nou. wens zich heel veel succes. Ik ga niet neven naar de taxatie. En Ja. we zien u straks bij een lekker glaasje nabegeven. Goed. Tot ziens. Zeg, meneer Muller. ook succes, hè? Ja, dankjewel. Dankjewel. Dag nog wel. Dankjewel. Nou, dat had ik even netjes voor elkaar. Nou, ik zie het toren niet te staan, dus niet te lang zeveren. We gewoon beginnen.
Mijn lieve Hergon. Dat getuigt toch wel van superintelligentie, zeg. Maar... Goeiemorgen. Wie zou dat nu alweer? Pikant. En... God. Jongen, doe maar schat. Ik denk dat het zeer verstandig is als ik maar meteen begin. Dan zit het nog een klein beetje onder dat pijltje en dan... Ja, goedendag, dames en heren. Goeiedag. Goedendag. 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 Hey, eentje, kom eens kijken. Maar laat eens kijken. Wat is het zijn? Wat nemen ze nu kunst? Het kratsen op een schilderij. Als ik dat vroeger had, die als man op een moerhouw gedaan, dan had ze me om mijn oren gewacht. En dan had ze eigenlijk gezegd, aanschuren en aanhouden. En dan vroegen ze zich hier 50.000 euro voor. Els, moest ze dat fruit zien? En die kleuren? Nou, dat is het sappel zo weer nog opeten. Els, als ik het doen, toch niet? Zo beschrijft ze het schilderij van de Vlaamse schilder Adriaan de Reus. Zeg, zelf, dat ei dat liep toch net, hè? Ik wou misschien over Coachella. Dames en heren, als je even hier naartoe wil komen, dan zou ik denkelijk kunnen beginnen met de rondleiding. Voordat we daarmee beginnen wil ik u het een en ander vertellen over deze bijzondere expeditie van de culturele kringloop in Egg. Ik heb inmiddels al een beetje gezien dat ongeveer bijzonder de mensen geïnteresseerd zijn in deze kunststofwerken wat hier links en rechts staan opgesteld. Omdat het vandaag hier te maken heeft met een zeer bijzondere collecte van de culturele loopkring uit Egg, hebben alle gidsen en ik dus ook een zeer gedegen opleiding genoten. Ik ga er dan in principe ook gemakshalve vanuit dat na deze rondleiding er geen vragen meer zullen zijn. Als je bereid zou willen zijn om even naar deze kant te bewegen, dan kan ik weer beginnen met de rondleiding. Als eerste... Ook hier wil ik het zeggen. Als eerste zien we hier een werk van Pieke Dassen uit zijn blauwe maandige periode. Wat zo bedoel ze? Wat zo in zijn blauwe periode? Nu kijkt er eens wie schoon het samenstellen van kleuren, die verfijnde pasteltinten, alles zo in harmonie met die andere werken. Het lijkt alsof er de verf van de fluwelen hand erop heeft gespuit. Blauwe periode. Blauw, wat is er nou blauw aan? Daar hebben we bot gepleist met die blauwe periode. Dat is toch helemaal geen blauw? Waarschijnlijk heb je niet goed geloezerd. Volgens mij kijk je wel eens vaker nog uit in Limburg of zo. Loezerd, ik zag dus ook expres Picasso, wie er nog jong was. En wie er nog bij de zatenharmonie waren. Daarna is er zich eigenlijk per ongeluk gewoon bezighouden met het gemeenschap hebben van jong vrouwen met een groot figuur. Maar hij zo ligt zo goed in de nacht. Daarna ging hij zich toeleggen op het expressionisme van een jongvrouw en haar plaats in de gemeenschap. Wat goed.
ga je opleiding op stuk gaan. Je hebt mich waarschijnlijk niet goed verstanden, mevrouw uit in Limburg. Hè? Ik zag dus ook van die dingen en zo. Maar luister, je moet goed luisteren. Heel goed luisteren, want we gaan nu naar de volgende kunststofwerken die hier staan opgesteld. Als je hier een klein beetje iets soepeler zou bewegen. Kom. Hier hebben we dus met iets heel bijzonders te maken. Dit zijn stijlijvers van een Vlaamse reus. En die schilderijen eigenlijk, die zijn, zal ik maar zeggen, voor een appel en een ei te koop. Heel betaalbaar dus. Vlaamse reus. De Vlaamse schilder Adriaan de Reus staat op het papiertje. En dat is €50.000. En de appel en een ei zijn, dat ben ik hebben. Rosa, nu doe ik alsjeblieft een plezier. Nu zeg eens uit met het in twijfel trekken van mijn autoriteit. Ik heb niet voor niks 20 jaar in de kunststof dingen gezet, hè. Hier zit er ook helemaal bij, ja? Mevrouw uit de Limburg, ja? Dan gaan we naar de volgende kunststofwerken. Dit is het tweede, dus we gaan nu door het eerste grapje. Hier ook, hop, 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 hop. We zien hier een tulpfiguur, wat een artistieke weergave is. En dit gebeuren stelt voor de revolutie van een homo sapiens in zijn gevecht tegen aids. Pas toe, Verenigd. Doe het, ze kunt u niet eens. Dit is een sculptuur. Voorstelling de evolutie van de homo sapiens in zijn gevecht tegen de United States. Gemaakt door de relatief onbekende kunstenaar Jacobus Solar. Zo, dat kwam er even uit, hè. Zou je mij dan ook, mevrouw uit in Limburg, zou je mij dan ook kunnen vertellen wat dat tulpfiguur moet voorstellen? Kom maar, hop op. Zou je mij kunnen vertellen wat dit moet voorstellen? Mevrouw uit in Limburg, hè? Met de grote K van kunstkenner. Dus je hebt angst als het de grond van de berg liegen. Zal ik het dan maar zeggen, mevrouw uit in Limburg? Dit, mevrouw, dit stelt voor een artistieke weergave van het culturele leven van de blaadhoes in de bronstijd in relatie tot het gat in de ozonlaag. Dat heb je niet gedacht, hè? Zeg, mogen ik het vragen als je straks naar boete gaat? Denk je dan ook aan de gids? Het wordt die steeds smaller en de batterieën van de zak langs zijn ogen losleeg. Ik wil even, hoe zien we toch terechtgekomen? Ja, ze waren in het gemeentehuis. Daar leeft alles in de soep. Die juffrouw en de palie, die had maar 20 verrassers per dag nodig. Toen brandde de fitnesshuis af. Gelukkig hield ze die rustig aan op het kerkhof. Maar hé, volgens mij zien we bijna boven. Het wordt hier een heel stuk minder stil. En luister. Dat ze ook, ik wil allemaal nu kallen. Och, dat kan me niet schelen, dat ze nu weer kallen en moe uitkomen. Ik wil dagelijks zien, nu zit er eens op. Hey, stil, ik vul je een zachte moer. Dat liep wel een gardien. Kom de duwen er eens even tegenaan. 1, 2, 3.
aangericht hebt. Overal worstkoekjes, we hebben alles in de soep. Schip hem schoon op. Maar hé, rustig aan, dat heb ik zo gepiept. Dat stelt helemaal niks voor. Wacht maar eens. Dat merkt geen mens. Dat merkt niemand. Dat is zo weer klaar. Wat zag ik tegen? Wat zag ik tegen? Oh, zie je, dit is een acht. En dan hebben we alles weer gans in orde. Doe het wel even. Maar dat komt allemaal goed. Dit door en dit door. Zo. Wat zag ik tegen? Niks meer van te zeggen. Rotzooi heeft ze toch Dat is van toch klaar? gemaakt. Hartstikke rotzooi. Ja. Straks zien die de huur zien. Twee. Dat is wat ik denk. Dat hier weer in Apollo zit, die opnames van Tussen Kunst en Kitsch. En weet je het? Dat is voor ons de kans. Kom tussen jullie luisteren, dan komen we zo uit. Oké, stel dat de zaak opname en 3, 2, 1 en actie. Goedenavond, dames en heren. We zijn hier in het pittoreske Limburgse plaatsje Echt. Net Echt. Wel weer de 698e aflevering van het programma Tussen Kunst en Kitsch houden. En naast mij zit de heer... Wat is je naam alweer? Dunkes. Juist ja, de heer Dunkes uit Echt. Pijn. Uit Pij en verder is aangeschoven mevrouw Koudijzer, gespecialiseerd in antiquiteiten en vaste medewerker van ons programma. Mevrouw Koudijzer, waar hebben we hier mee te maken? Nou, mevrouw van Donderen, het is deze aflevering meteen al zeer goed raakt. Want wat we hier namelijk zien, is een originele nonnendroogworst. Deze werd in vroeger tijden door de plaatselijke bevolking aangeboden aan de nonnetjes in het klooster. Het geven van worst aan de geestelijke overheid, dat deed men om te vragen, te bidden voor mooi weer. Het aantal plakjes van de worst bepaalde het aantal weesgegroetjes. En deze worst is toch wel goed voor een 25 plakjes, dus laten we zeggen 25 graden en een enkele bui in de namiddag. Dit type worst werd tot 1900 vervaardigd. En dat kun je nog goed zien aan de grofheid van de vleesvezels, want voor die tijd gebruikte men nog geen vleesmolens. U gaat mij toch niet vertellen dat die worst al minstens 1500 jaar oud is? Meneer Dunkes, zou u mij eens kunnen vertellen hoe u aan deze worst bent gekomen? Ik denk dat de kijkers vast en zeker willen weten. Goed dat u het vraagt. Kijk, ja, het is een jaar of 5 druk, hè? Houd het wel maar kort. Dat zegt de vrouw ook altijd. Ja, 5 druk. Ik was met de honden wandelen, hè? Ja. En ik ging bij ons achter. En dan, ja, eigenlijk via de vuur en zo over de slek door de doort. En ik kom hier achter, dat grote gat, daar was een boer. En ja, toen kwam de hond had hem in de muur. En ja, dus ik heb hem gevonden, hè. En dan heb ik hem dus in de kast geflikkerd, want ja, moet ik toch mee, hè. Het is allemaal hoogst interessant, maar ik denk dat de kijkers vast en zeker willen weten wat de waarde is van dit pronkstuk. Mevrouw Koudijzer. Nou, laten we eens kijken. Ik schat zo tussen de, laten we zeggen, 2500 en 3000. 3000 euro? Nee, calorieën. In geld is dit echt niet zoveel waard. Bovendien zou ik u niet willen adviseren hier nog van te eten. Want door de natuurlijke mummificatie ontstaan er zeer giftige bacteriën. En daar kun je behoorlijk misselijk van worden. Nou, meneer Dunkes, wel een bijzonder, maar geen waardevol object. Dat valt zeker tegen. Ja, moet ik zeggen. Kijk, het ging eigenlijk niet om de weert. Ja, kijk, volgende week hè, is de vrouw jarig. Ja. En dan gaat de hele familie op de kooi aan. Ja. En volgens de vrouw zijn ze meur aan de kipstaafjes, de kipvingers, de kipsatéetjes, de kipditjes. En ik denk, ik geef die woes. Ja, ik ga niet aankoken. Hoe het principe. Nou, meneer Dunkes, ik denk als u nog visite wilt krijgen, uw principes moet laten varen. Dan kom je niet. Alsjeblieft. Tot ziens, dag.
gekregen van mijn oma. Die hij niet wil geboren van een mich. Want het verschil is niet makkelijk te zeggen. Als er zo niks is het net zo ververgezin. Het is een schoen, het is een schoen. Vanwege alle schoenen op deze tijd. Het is een schoen, het is een schoen. Meer als een leven lang weken weer, ja weken wie het bent. Die heb ik nog gekregen van mijn moeder. Het stond hier te zoveel op de show. In de oorlog toen en op en begraven. Om net anders in de bruis te denken van je zo. Het is een schoen, het is een schoen. Vanwege alle schoenen op deze tijd. Het is een schoen, het is een schoen. Meer als een leven lang weken weer, ja weken wie het bent. De schermenschilderie op die vreselijke vaas. Beste maar eens even wat de beerde was. De schermenschilderie op die vreselijke vaas. Beste maar eens even wat de werkelijke beerde was. De schermenschilderie op die vreselijke vaas. Beste maar eens even wat de beerde was. De schermenschilderie op die vreselijke vaas. Beste maar eens even wat de werkelijke beerde was. Het is een schoen, het is een schoen. Vanwege alle schoenen op deze tijd. Het is een schoen, het is een schoen. Meer als een leven lang weken weer, ja weken wie het bent. De moesten nu eens kijken naar de hanger. Dan heb ik ook de oren bij. En met die borst is het een chique combinatie. Die droeg met pijn aan de patronerie. Het is een schoen, het is een schoen. Vanwege alle schoenen op deze tijd. Het is een schoen, het is een schoen. Meer als een leven lang weken weer, ja weken wie het bent. Het is een schoen, het is een schoen. Beste maar een schoen is wat de wereld was. Het is een schoen, het is een schoen. Beste maar een schoen is wat de werkelijke wereld was. Het is een schoen, het is een schoen. Beste maar een schoen is wat de wereld was. Het is een schoen, het is een schoen. Meer als een leven lang weken weer, ja weken wie het bent. Wat heb je toen nog autonoom, zeg? Dank je voor koeken. Vindt ze het gek? Ik heb net een stuk woers opgegeten voor 105 jaar oud. Maar wie die tante ook, die zag dat het van een dode mummie was en nog giftig ook, heb ik het heel goed gespeeld. Dat heb ik gezien, ja. Je kent ook nooit iets fatsoen, hoor je doet. Maar wacht eens even, over eten gesproken. Ik verrek van honger. Hol me eens even daarachter. Een beerwuusje, 2 toetie chips en een cola. Dat is een goed idee. Dan pak ik mezelf in de shoes en dan breng ik het frikadellen mee. Maar Loester, dat kan ik wel niet in één keer dragen. Dan moet ik 2 keer verlopen. Wacht, ik zie het nog even. Zo, iemand moet het wel lukken. Kijk eens hier. Dat is toeval, hè? Het is de half de klok. Ja, ik loop al de ganse dag met dat ding te slepen. Ja, ik kom dan gans met het zusteren. In een ruk. Maar goed, dat heb ik er wel voor over. Want als die waard is wat ik denk dat ze waard is, dan verkoop ik die direct en ben ik miljonair. Ja, weet je wie dat komt? Dat is een heel oud en heel bijzonder exemplaar. Ik heb het nog getrokken. En die is er van 1795 in de familie. Ja, ik heb niet zo wat verwachtingen met ze. Ik heb die, weet je dat jij, ik heb die vanmiddag van de receptie gekregen op de Tupperware. En we zijn met 11 man van het haalkapellen en we liggen altijd met 10 man bij. En we liggen altijd met 5 euro bij. Dus meer dan 50 euro is voor mij metgenomen. Dus ik wil het even laten passeren. Maar mevrouw, wat is dit nou toch jammer? Wat is er jammer? Wat mevrouw hier in haar hand heeft, is 2/3 van het beroemde drieluik dat in 1865 zoek maakte. Ooit nog door Rembrandt van Rijn hoogstpersoonlijk geschilderd in opdracht van Willem van Oranje. In complete staat is het van onschatbare waarde. Ik weet zeker dat Willem-Alexander er miljoenen voor over zou hebben om het complete kunstwerk in zijn bezit te krijgen.
maar incompleet is het van 0 en geenerlei waarde. Kijk dus hier, helemaal gaaf, nummer 1. Praktisch onbeschadigd, nummer 2. Maar waar is nummer 3? Ja, waar is nummer 3? Ja, maar ik dacht dat... Ik weet zeker dat... Nou begin ik te twijfelen. Ik dacht toch dat het eerst groter was? Nou, ik weet niet meer. Ik kan niet zo goed tellen, maar... Dan ben ik echt te twijfelen. Niks waard, zegt u? Nee, het is niet compleet. Niks waard? Nou, in dat geval, hou het maar. Hoef ik niet meer. Nou, ik heb er nog wel een plekje voor in mijn winkel. Maar kijk eens aan. 2 identieke klokken. Misschien is dat programma technisch wel mooi om gelijktijdig te behandelen. Ik zal er even moeten. Meneer en mevrouw, vertel u eens. Hoe komt u aan deze klokken? Nou, die is van de opa, van de opa, van de opa van mijn opa. Ja, die is van generatie op generatie in de familie overgegaan. En die heb ik vorig jaar geërfd. Ja, en ja, ik heb verder niks. Geen geld, geen vrouw, geen kinder. Dus als die klok waard is, wat ik denk dat ze waard is, doe ik die direct vanavond. Ja, en ik heb niet zo'n verwachting, want ik heb die deze middag van de Haltepaal gekregen. En dat zijn allemaal heel knuk. Dus alles wat u meer waard is, als 50 euro, is voor mij metgenomen. Dit model heet de staande Limburgse Langstaatklok. En tot 1940 waren er 2 in de hele wereld. Eén ervan stond in het Bonifantenmuseum, maar is helaas tijdens een bombardement verloren gegaan. De ander moet zich nog ergens in Limburg bevinden. Maar we hebben nooit geweten waar. Nog enkele over. Het zou dus mogelijk kunnen zijn dat één van beiden het origineel heeft. Dit programma heet tussen kunst en kitsch. En het is niet zo moeilijk om te bepalen welke kunst is en welke kitsch. Nou, mevrouw Koudijzer, de spanning wordt ondraaglijk. Het origineel stamt uit 1795 en is de voorloper van de bekende Oostenrijkse koekoeksklok. Aan de binnenzijde bevindt zich een klein palletje dat om de 100 jaar verspringt en daarmee het koekoeksmechanisme in werking stelt. Is het een koekoeksklok? Jazeker. En is er maar één van over? Jazeker. Eén keer 100 jaar? Eenmaal in de 100 jaar. Als één van beiden vanavond het origineel in zijn bezit heeft, dan mag hij zich vanavond miljonair noemen, want over dat soort bedragen praten we. Nou, mevrouw Koudijzer, de spanning is om te snijden. Kijk maar gauw. Kijk maar gauw of die dat mechanisme heeft. Geen palletje. Enkel de tekst, een replica, manufactured by Aldi Europe in 2004. Waarde 50 euro. Nee, dat meen je niet. Ik loop al de ganse dag met het ding te slepen. Ja, ik ga niet meer met dat ding even. Dan gaan we nu over naar de volgende klok. Nee, laat maar zitten. Die van mij is toch van de Aldi. Ik heb die van mij niet gekregen. Zij is zelf nog op één. Jong, dat is waar. Zullen we ruilen? Dan pak ik die van die. Pak zo die van mij. Hé, dan ga je tenminste van een andere klok terug naar huis. Ja? Kom, ik pak die van die. Ja. Dienblad? Man, dit is het ontbrekende deel uit de drieluik. Hier zit heel de wereld op te wachten. Ik schrijf zo'n cheque uit van 500.000 euro. Nou, doe maar. Ik wil niet eens weten waar u het vandaan heeft. Alsjeblieft. Oh, kijk eens aan, het is compleet. Marij! Marij! Marij, hoe was ze? Marij, waar zit ze? Marij, kom eens gauw. Marij, kom. Dit geluisterd niet. Kom, kom. Luister, ik heb net een dienblad verkocht voor Kiki, 500.000 euro. Marij, waar zit er in? Stinky 3, geen zorgen. Luister, Avi, luister, ik heb een idee. Onze Ronnie kreeg een spiksplinter nu in april, met alles erom en eraan. Ons klein meisje kreeg voor 1000 euro beltegoed. Toen kreeg ze een proemenbonnen. Een proemenbonnen, 6 hectare. Van mezelf kom ik in de videowall, van wall tot wall. En de zomer, Marij, dan gaan we een cruise maken over de Middellandse Zee. Goed. Oh, kijk, dit is toch geen boom? Ja, dat is echt wel. Hallo. Wat is er met je? Wat is er bedrukt?
Vertel eens. Kan niet erin horen. Ik dacht hè. Ik dacht dat ik een heel duur klok koop. Ja. Zet een vrouw is net dat die 50 euro waard is. Dat is niet zoveel, hè? Ik loop er al de ganse dag met te slepen. Ik heb de bloren op de shower staan. En verder heb ik niks. Geen geld, geen vrouw, geen kinder. En nu is de loemel en niks waard. Ik hoef het niet meer. Luister. Het leven is niet alleen tegenslag. Zag ze. Alleen. Geen vrouw en geen kinder. Ik heb een idee. Ik heb daar net in de container zien staan. Ik ga die halen. We mieteren die klok in de container. En jij doet de zomer met ons een cruise maken voor de Middellandse Zee. Afgesproken. Afgesproken. Goed maar in. Hier, hou je vast. Ik ga in de container rollen. Pak dat ding op. Zit je er? Ja. Nou, oh, mijn lief. Heb je de ganse lijn met moeten zorgen? Nee, te geloven. Ja. Zo, kom. Laat staan net om. Weer gaan plannen maken voor de cruise over de Middellandse Zee. Van de avond, en van het feest, het eind van een spannend verhaal. Het eind van een liedje, het eind van een weg, een eind en het allemaal. Want woorden heen en ging het maar door, en schedde ook niks ooit een schoen. Met een enkele plaats. Verliebingen, met een enkel ze altijd weer goed. Het eind van de avond, het eind van het feest, het eind van een spannend verhaal. Het eind van een liedje, het eind van de weg, een eind en het allemaal. Want al wat begint, wordt zijn stoot, bespeurt op die stop als gevreesd. Wie langer het doet, het verlangen het groeit, het verlangen verlossende eind.
La
zo wordt er al gezegd. Is al, wacht man, die worden kaal. Er worden nog geen stil, geen gordijnen, het voorleg in dit theater. O, ze zijn. Dan wordt geoefend en gedaan. Gevlot en ongepraktiseerd. Geschrapt, geschreven en gelacht. En met de mensen gerepeteerd. Alle ingrediënten staan hier verder klaar. Er is één ding dat Giros moet beloven. Dat Gier gaat genieten, dat Gier echt amuseert met deze revue. Echt onder en boven. Ah, deze nieuwe lente ken je nu geluid. Het knalt weer door de zaal. Het is weer tijd voor humor, gekoekdag en gekuit. Het is weer revue, dan met Gerrit Waal. Er wordt gespeeld, er wordt gedanst. Er klinkt gelach en ook gezang. We gaan het doen, hij amuseren. Dat geeft ons lekker, zit maar niet bang. Alle ingrediënten staan hier verder klaar. Er is één ding dat Giros moet beloven. Dat Gier gaat genieten, dat Gier uit amuseert met deze revue. Echt onder en boven met deze revue. Echt onder en boven. Vlokkenblokken zicht, de dans gerepeteerd. Gekoekdak en gekuit, en nu geluid. De vlokkenblokken zicht, de dans gerepeteerd. Gekoekdak en gekuit, en nu geluid. Onder en boven, onder en boven, onder en boven, onder en boven. Er wordt gespeeld, er wordt gedanst. Er klinkt gelach en ook gezang. We gaan het nu uit amuseren. Dat geeft ons lekker, zit maar niet bang. Alle ingrediënten staan hier verder klaar. Er is één ding dat Giros moet beloven. Ja, beloven. Dat Gier gaat genieten, dat Gier uit amuseert met deze revue. Echt onder en boven met deze revue. Echt onder en boven. Onder, boven, onder, en boven. Doe best mijn eigen soepelzachte mupje. Ach kind, wat hooi ik vol van dich. Van het puntje van die neske tot in soepelzachte lupje. Van het kuilke in die wengske tot de lach op die gezicht. Doe best het upje voor mijn soepelzachte dupje. Ik verdrink als ik in die ogen kiek. De bubbeltjes van de champagne of de suiker in mijn drukje. Dat ik trouwen met de gewoon maakt mich de koning te rien. Doe best mijn eigen soepelzachte mupje. Ach kind, wat hooi ik vol van dich. Van het puntje van die neske tot in soepelzachte lupje. Van het kuiltje in die wengske tot de lach op die gezicht. Ik duw mijn wang tegen die soepelzachte wengske. Kippenvel als du meidje naar mich lachst. Als ze neven mich zit op ons favoriete bankske. Ik een serenade zing onder die venster in de nacht.
die soepelzachte stumpje. Als ze langzaam die neukjes op mich richt. Iedere kerel stuit plots in zijn onderboeks en humke. Stof van een meid wist ik al een aandacht kreeg. Toen was mijn eigen soepelzachte mumkes. Maar kind, wat hou ik veel van dich? Van het puntje van die meisje tot die soepelzachte lupje. Van het kuiltje in die wangske tot de lach op die gezicht. Van het kuiltje in die wangske tot de lach op die gezicht. Van het kuiltje in die wangske tot de lach op die gezicht. Du was mijn eigen soepelzachte mumkes. Maar kind, wat hou ik veel van dich? Van het puntje van die meisje tot die soepelzachte lupje. Van het kuiltje in die wangske tot de lach op die gezicht. Van het kuiltje in die wangske tot de lach op die gezicht. Van het kuiltje in die wangske tot de lach op die gezicht. Ich kenne beide wat ze das, wat ze diep in die hart echt van mij vond. Gedachten die eens leefden, die onverwachts zijn bedolven in een kist. Zote die ogen vol tranen, wordt in voes om mij gebouwd. Niks te zien in die ogen,
gekregen van mijn oma. Die hij het wil georen van haar nicht. Maar het voorstel is niet makkelijk te zeggen. Als je zwak is het niet zo van ver gezien. Het is een zwak, het is een zwak. We maken alle schwarzen op deze aarde. Het is een zwak, het is een zwak. Ja, als een leven lang werken wij, werken wij, werken wie het bent. Kijk, dit heb ik nog gekregen van mijn moeder. Het stond bij een terzaugen op de schouw. In een oorlog toen hij ook in het begraven. Omdat alles in het bruist en denk ik van je zou. Het is een zwak, het is een zwak. We maken alle schwarzen op deze aarde. Het is een zwak, het is een zwak. Ja, als een leven lang werken wij, werken wij, werken wie het bent. Het schillen, schillen, op die vreselijke vast. Wist maar eens eens wat de wereld was. Het schillen, schillen, op die vreselijke vast. Wist maar eens eens wat de werkelijke wereld was. Het schillen, schillen, op die vreselijke vast. Wist maar eens eens wat de wereld was. Het schillen, schillen, op die vreselijke vast. Wist maar eens eens wat de werkelijke wereld was. Het is een zwak, het is een zwak. We maken alle schwarzen op deze aarde. Het is een zwak, het is een zwak. Ja, als een leven lang werken wij, werken wij, werken wie het bent. Kijk, de bossen willen spieken aan de hangen. Daar heb ik ook nog orenballen bij. En met die brosjes in een chique combinatie. Die trok mijn paard op vertrouwen in. Het is een zwak, het is een zwak. We maken alle schwarzen op deze aarde. Het is een zwak, het is een zwak. Ja, als een leven lang werken wij, werken wij, werken wie het bent. Het is een zwak, het is een zwak. We maken alle schwarzen op deze aarde. Het is een zwak, het is een zwak. We maken alle schwarzen op deze aarde. Het is een zwak, het is een zwak. We maken alle schwarzen op deze aarde. Het is een zwak, het is een zwak. Ja, als een leven lang werken wij, werken wij, werken wie het bent. Van de oven, en van het feest, en van het spannend verhaal. En van een liedje, en van een weg, en het allemaal. Op het moeilijkheden, en ging het maar door, en schedde ook niks ooit zijn stoel. Weer komt op plaats, voor een nieuw begin, met het enkelste altijd weer voel. En van de oven, en van het feest, en van een spannend verhaal. En van een liedje, en van een weg, en het allemaal. Want al wat begint, het schet wordt een spoed. We zegt op die stop, dat is het vreemd. Wie langer het doet, het verlangen, het groeit, het verlangen, het verlossende eind. En van de oven, en van het feest, en van een spannend verhaal. En van een liedje, en van de weg, en het allemaal. Een engel is een
Wekenlang loop ik te slepen met dat ding. Dat vrouw me zet me 5 dagen achtereen gezegd dat die niks waard is. En dacht je dat die cruise doorging? Nee dus. Weg met het ding, ik ben het zat. Helaas, geen palletje.